De werkdag begint eigenlijk maandag petit en dan starten we eerst met de redactievergadering. Dan bepraten we van ja, wat is het nieuws van de dag. En vervolgens gaan we daarmee aan de slag. Opnames meidje, monteren en voor 4 voeren met het kleerwessen voor Friesland Youth. En ik nog tussen online en radio. Ik wie vroeger van mezelf eigenlijk heel nieuwsgierig. En op een gegeven moment zit ik op de HAVO en toen dacht ik denk maar dat ik journalistiek studeren moet. En eigenlijk Sassijn Sardien. Ik heb journalistiek gestudeerd en toen heb ik stage rond bij de Streekomroep en nu ontwerp bij Omroep Friesland. Het leuke is dat het elke dag ergens oors mee dwaande bent. De ene dag ben ik vooral dwaande met radio, de andere dag meer met televisie. En als ik dwaande ben met televisie, ben ik de ene dag een burgemeester aan het interviewen en de andere dag ben ik bigelieks bij het openen van een zwembad. Dus het gaat alle kanten op en dat is juist heel leuk. Ik heb ooit iemand interviewd van het KNRM en die wie erbij toen die Fremantle Highway bij Ameland in de Brand hier. En dat vond ik toen wel best wel een indrukwekkend verhaal en dat is me eigenlijk altijd wel bijbleven. Ik denk dat mijn enige tip is gewoon teruggaan en dwarren en dan komt het wel. Op basis van deze 4 factoren krijgt het beroep een 7,8. Hiermee stiet het beroep voor no boppen aan in de ranking.